Ja, er zijn allerlei verschillende schoffels en hakken. Een hak gebruik je met name op de klei. Ik heb een handgesmeden Westland schoffel, dus een vrij brede. En ik heb een aantal kantelschoffels in verschillende breedtes. En naarmate het gras groeit, neem je steeds een smallere schoffel om de boel niet te beschadigen. Nou, er ligt ook de grashark. Het kan ook een gewone hark zijn om alle zwarte oppervlakte waar nog niks gezaaid is, even snel te behandelen. Dat is een hele mooie manier van schoffelen die weinig tijd en energie kost. En alle kleine kiempandjes in één keer te grazen neemt. Het beste schoffel je in een vroeg stadium. Eigenlijk schoffel je om onkruiden te voorkomen. Als je schoffelt terwijl de grond nog zwart lijkt, als er alleen nog maar hele kleine kiemplantjes of onzichtbare kiemplantjes te zien zijn, dan voorkom je dat het een rommeltje wordt en dat onkruiden in de weg gaan staan en gaan concurreren met je groenten. Hoe je schoffelt, in welke richting je schoffelt, heeft te maken met je eigen voorkeur, hoe je makkelijk staat, hoe je makkelijk werkt. Maar het heeft wel een effect op je plantrichting. Als je diagonaal wil schoffelen, diagonaal op het pad, dan plant je je gewassen meestal in een driehoeksverband. En als je het niet vervelend vindt om parallel aan het pad te schoffelen of rijtjes hebt waar je niet tussen kan, zoals wortelen, dan schoffel je in de lengte van het bed. Bij schoffelen is het handigst om een routine te ontwikkelen om ook direct je paden te schoffelen en de koppen van je bedden. Want het is heel makkelijk om dat te vergeten en op deze manier is een bedje echt klaar. Voor grotere oppervlakten, als er nog niet gezaaid is of grof gewas staat, kun je natuurlijk de zwarte grond zwart houden met een schoffel waarmee je de hele aarde omwerkt. Er is nog een veel makkelijkere manier om je grond zwart te houden. Als het grote oppervlakte of onbezaaide bedden betreft, en dat is door het te harken. Gewoon één keer per week of vaker als het erg vruchtbaar weer is. Dan verstoor je de bovenlaag, alleen de toplaag en alle heel fijn kiemende onkruidjes die leggen het loodje. En het is snel klaar. Hier ben ik al een paar weken aan het schoffelen. Alleen passief schoffelen. Ik heb de bodem bedekt met een stuk landbouwfolie. Waardoor de onkruiden eronder kiemen. De grond vochtig blijft. En de onkruiden verder niet kunnen groeien bij gebrek aan licht. We zullen eens kijken hoe het eronder uitziet. Het is brandschoon. We vinden een paar dingetjes. Hier een balnoot. Die is er waarschijnlijk door een knaagdier neergelegd. En aan de andere kant zien we spinnenwebben van een spin die in de aarde leeft. Nou, verder is het prachtig. Het is mooi vochtig. Het is vochtiger dan de grond die in de zon ligt. Dus wat ik doe is, ik haal er even een hark overheen. En dan komen hier half mei de courgettes en komkommers in. En aan de linkerkant komen de boerenkool, palmkool, spruiten en voorjaarsbroccoli. Die pas volgend jaar maart oogst geeft. Maar goed, dit heeft geen werk gekost en levert een mooie zwarte grond op. Wat ik vaak zie dat vergeten wordt, dat zijn de paden. Als je de bedden schoonhoudt en de paden niet, dan komen er toch weer onkruidzaden vanuit de paden. Bovendien worden de paden steeds grover, omdat er polletjes blijven staan. Dus ik probeer toch ook wel altijd de paden te schoffelen. Ik heb op een deel van de tuin houtsnippers op de paden liggen en ook daar is het handig om regelmatig te schoffelen. Zodat planten niet echt in de ondergrond wortelen en geen grote pollen vormen. Het lijkt alsof je dan een rommeltje maakt, maar uiteindelijk vallen de afgeschoffelde plantendelen gewoon om en die verdrogen en daar zie je niks van terug. Ja, en dan is er nog het onderhoud.
Want alle gereedschap die je gebruikt heeft toch altijd een klein beetje onderhoud nodig. Bij de schoffels, dat zijn toch de belangrijkste gereedschappen eigenlijk, scherp ik ze zo één keer in de week, misschien soms één keer in de twee weken. Voor deze gesmeden schoffel heb ik een hele grove vijl, speciaal voor dit doel. Die haal ik dan even langs de bovenkanten langs, zodat de bramen eraf zijn. Na een aantal halen is hij echt weer scherp, wordt het een mes. Dus dan kun je het onkruid afsnijden in plaats van afduwen. Dat is verenstaal, dat is een heel ander materiaal. Dat doe ik het op het moment dat ik pauze neem, heb ik een heel fijn diamantvijltje. En dan maak ik de rand weer echt even scherp. Zodat hij daarna weer kan snijden. In plaats van dat je een heleboel kracht nodig hebt, last van je arm krijgt. Schoffel is een mes, dan werkt hij goed. En dan blijf jij het leuk vinden.